Label! Isso é chamar uma inta para um itura desenhando o turcos bom, então nós temos outro programa interessante de tem gente de Uegawe. Nós temos bastante tópico interessante para ter vista riba tchau e nós vamos começar com a seleção de Corsol, sua lista definitiva a vir conhecer. Em caso aqui, não tem mais cambio de lista. Nós vamos papel com Nathaniel Wellerman riba seu pensamento de lista e obviamente também preparando para o amistoso proximamente. Mientras também nós temos vista ao World Baseball Classic. Lamentavelmente a seleção de Reino quer eliminar no último partido contra Israel. Nós estamos conversando com o Clinton Quirindongo que está aí na Miami. Arriba é maneira como ele vai que a seleção de Reino e obviamente é futuro de seleção de Reino do World Baseball Classic. Mientras nós estamos lorando também México, caminho da Suca Van Herp e a equipe de Sultanes feminino está aí a pós-temporada de softball mexicano, mientras com Didi Gregorio e também André Clementina lo tenho reportado depois do World Baseball Classic na equipe de algodoneros de União Laguna para preparação para a temporada nova de beisebol mexicano. Mientras a agua está caliente, fútbol internacional está caliente, mas a agua está otra jornada de Champions League. No está llegando a recta final. Octavo final está starta hoy, caliente. Nos tinturas aqui não, e ouvi mais para outra edição e tem caliente do Ega. E nós sei back den caindo de Wegan, então, quando nós pensamos, ayer estava de não sei mais assim aqui, encontro com a prensa que o treinador de seleção de Corsau, Fred Rutte, a apresentar a lista definitiva para o que trata o Wegan amistoso que vai tomar lugar aí na Austrália, que o Corsau filuna que ele topa China e também Austrália. Relacionado com a lista que o Fred Rutte apresentar ayer, nós estamos conversando com a Nathaniel Wellerman sobre o pensamento tocante a lista, uma lista que, em princípio, não tem câmbio. Nath, feliz dia para você, como está? Paturendo que seguiu também. Mas me gaat goed en hopelijk met jullie ook. Uma lista ayer, não tem câmbio no dia. Uma lista que tem 3-1 a dogo da assinar regresso, pero é mesmo número, não? Então, ayer, mas eu fui eerlijk, eu fui transparente de Rutte, a lista ela ganha, pessoal, tá 12 semanas tem como treinador, a preparação não pago eu estava da claro, basicamente acaba. Então, esta vai o começar a lista aqui, então, andando com na hunga, com a seleção vai, de na Austrália, e nada vai o unda por
direita, então se tem um jogador para direita também. Ja, en eigenlijk is dat gewoon logisch. Het is logisch. Ja, eigenlijk lokaal kunnen ze verwachten. Na ze verwachten met ku ja of maar spelen nou misschien maar spelen ku en dan bij Cambuur hoppie en hij heeft gewoon duidelijk aangegeven wat zijn proces nu is en ik vond hem zelf super duidelijk. Wat we vonden van hem hebben we al gezegd. Ik ben niet wel iemand van als ik heb gezegd wat ik heb gezegd, dan ja, ben ik er ook gelijk klaar mee. Dus nu moeten we gewoon kijken naar de toekomst. En hoe hij zich gisteren heeft gepresenteerd als coach. Ja, het straalt vertrouwen. Hij is super duidelijk geweest. Hij heeft zijn richtlijnen. En voor zover ik kan zeggen nu, weet hij gewoon wat hij gaat doen. Agora nós tínhamos lista, nós de lá, nós diz para nós sair na Wake, então passei muito Cuba também. Nós temos keeper dan, eigenlijk Bodak com Dornbusch, tá reserve keeper dan tá dentro do clube. Bodak na de Eredivisie, Dornbusch de KKD, keukenkampioen divisie, Eloy te bij start zo seizoen, esse man aqui. Boting rebelista também. Aqui na Richette Bazur te back nós te papel dice de caso aqui caminda com boting também Roshan van Eima, Gary, boting Obispo, van veel doen regular na Eredivisie, boting Floranus, Brenet também doen bom na Turquia. Então, ja, den volante, usual suspects, uma vacuna, conveniência com feedback, boting também, muito com felida, com bopi bom, para den KKD também, rato de RKC também den volante, então, mas den ataque, boting Joel Margarita, com um bom seizoen na België, boting Kenji, com na Israel, boting Castaner, com na Malaysia, então, Chong, Son Johnson, Anto, boting e cara hoop en dat PDP para bim back Brent QS. Na vou parecer, obviamente, não rang que tem cabo não tem cambio, pero a walk batalha QS back coisa que nós tem alguns se mancava tá papel porque que tava um mister para e seleção aqui mirando e qualidade não que está mostrando se manga dentro se for para a equipe de Volendam. Ja, zeker. Dus toch hoop je, ja, Ami toch hoop je contento. Me toch hoop je contento com a keuze. Ja, wat ik gewoon zelf vind ook, is dat degene die het fitste zijn en degene die het meest actief zijn, die moet je gewoon meenemen nu. Ja, Bradley is al weken aan het laten zien dat hij het goed aan het doen is. Op een nieuwe positie. Waar velen van ons hem niet vaak hebben gezien. Maar hij voert het goed uit. Hij doet het op de hoogste niveau in Nederland. Dus fijne orde is het een doku ja, kuporunga panos en doku unga panos kaba. Als hij gewoon fit is, als hij gewoon goed is, als hij goed bezig is, dan moet je dat gewoon meenemen in de selectie waar je mee bezig bent voor het WK. Boa impressão a era de Rutte, Fred Rutte, estava a abrir, pero eu mesmo sei ela pedi também, então estava de ter mais cumprimento a era, porque normalmente também o ruído de prensa para apresentar, pero torco ela hereda isso aqui, então ainda não tem contato com o sunga dona de caso que ela prefere para não vai dingen diepgang, qua tactische vaardigheden aan kunnen combineren. Ik heb echt papje kon ik kusunga donen, ik heb toon respect per sunga donen. We zo ainda en nota ding gesprek na een op een kunang riba kong ik bij unga kiko ta elo quale ta mira come se direita di cada unga do. Ela não acontece assim, pero riba miro se toch ma goza com ela iba héroe de prensa e encontro com prensa que toch caminda elas purba toch de contestar e explicando que essa tem uma situação com maneira por exemplo com a dona não tungando turora então eta vai trare bc com o staff
Assim, é uma dona aqui, toch também eu preparar rumbo para o Mundial. Ja, zeker. Want ik heb zelf ook opgeschreven. Goede eerste indruk. Hij was lekker duidelijk. Hij gaat vanaf nu kijken wat hij moet doen. Dus dat vond ik zelf allemaal gewoon goed. Het belangrijkste wat ik vond, is dat hij gewoon ja, respect toonde aan zijn spelers. Dus echt Lagasaku Warda. Lagami, ja, geef me eerst de tijd dat ik eerst even mijn spelers kan informeren. Eerst even met mijn spelers kan praten. Eerst mijn spelers zeg maar echt fysiek kan meemaken. En daarna kunnen we zeg maar op details gaan, zeg maar. Dus ik vond het super goed van hem. Ik had echt een hele goede eerste indruk. Dus ik vind ook dat wij als media en wij als fans, wij moeten ook wij moeten ook wat realistischer zijn. Want wat ik heel veel heb meegekregen gisteren is dat we zijn veel verder aan het kijken en we willen spelers erbij hebben en we willen zus en we willen zo. En gisteren heeft Fred al gelijk laten zien van, jongens, doe gewoon rustig aan. Laten we dit gewoon stapgewijs doen. Hij komt er nu net binnen, hij is nieuw. En dit is hoe hij het gaat doen. Hij heeft nu een selectie meegekregen. Hij gaat nu met deze selectie, wat eigenlijk gewoon de selectie is die het WK heeft geregeld voor ons. Hij gaat nu met deze selectie naar de twee vriendschappelijke wedstrijden. En na die vriendschappelijke wedstrijden gaat hij kijken of hij überhaupt inbreng moet hebben in de selectie. Want misschien heeft hij helemaal geen inbreng nodig. Snap je wat ik bedoel? Want wat je ook gaat krijgen is, wij willen heel vaak nieuwe spelers. Wij willen dat alle spelers komen. Maar wat het belangrijkste is, wanneer de nieuwe spelers komen, moet je niet vergeten dat er andere spelers ook weg moeten gaan. Moet je niet vergeten dat sommige spelers die nu in de basis zitten, misschien dan niet meer in de basis gaan zitten. En vanuit de bankspelers mensen dan niet meer worden geselecteerd. Dus heel veel rollen en vooral in een vaste groep, zijn heel veel rollen al geaccepteerd. En voor nieuwe inbreng, voor nieuwe energieën is dat ook belangrijk om te waarborgen. Want niet alles, ja, je hebt niet heel veel tijd om nu ook gelijk vervelende casussen aan te pakken. Zoals spelers die minder minuten krijgen of spelers die meer minuten willen. Dus het is al een hechte groep. En zoals de spelers zelf ook al zeiden, ik kan me herinneren dat Eloy Room dit duidelijk heeft gezegd. Als het niet een speler is die gelijk het niveau op de hoogste niveau kan brengen, dan is het eigenlijk niet echt nodig om echt inbreng daarin te doen, zeg maar. Dus echt nieuwe spelers erbij te halen. Avete che lo qual è importante, anto den va trese di lanti, un punto molto importante, non sta